Hello, this is the energy vibration reading for the full moon of November 2019. I want to say thank you for being here, but on the truck comes. The month of November full moon is here, and this is for de watermensen. This is voor de vis, kreeft en schorpioentje. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en voor de terugkomst. We gaan even kijken wat hier is gespeeld in deze maand. Oké. De full moon is hier. Daar is de magical energies, ook voor jullie. En daar komt de 11-11. Het is een beetje laat, maar eerste full moon, de 11-11-11 gaat tot eind met 31, oké? Dus voor jullie watermensen in de eerste huis, wat hebben wij hier? Het is genezing in de eerste huis. De eerste huis is de zelf. En dit is wanneer je confronteert jezelf. Dit is wanneer je besluiten radicaal verandering in jezelf te komen. En dit is best wel goed, vanwege doordat je komt achter dat bepaalde issues en situaties dat je heeft, je krijgt best wel een oplossing daarvoor. En dit is best wel positief. Nou, wanneer genezing komt in de eerste huis, is wanneer we loslaten van dingen dat doet ons pijn. En we hebben gekozen voor positieve alignment van energie. En dat is krachtig vanwege doordat we realiseren dat bepaalde situatie en bepaalde karakteristiek van ons we moeten echt achterlaten. This is the energy vibration voor de full moon vanaf November 15 tot December 15. Oké. Als we gaan even kijken in de tweede huis, de energie in de tweede huis van de tweede huis is van je financial stability, de geld, je bezetting, wat je heeft, hoe je bepaalde geld verdient. Dit is de tweede huis. Daar komt Saturn in je tweede huis en dat heeft mee te maken met je boss, kun jij een salaris verhogen. Iemand dat is een steenbok, kun jij helpen op de workfloor of met je financial status. Oké? Dus misschien ga je samen gaan werken met een steenbok, of een steenbok wordt je boss, of je boss ga je een goede beoordeling, dat soort van dingen. En daar komt verandering waar Saturn is de planeet van verandering. Dus Saturn brengt het brengen is zoiets als oké, sommige mensen gaan een huis kopen, sommige mensen gaan een huis verkopen, sommige mensen gaan samenwerken, samenwonen, dat soort van dingen, omdat dan is je financial stability is verandering. Maar het is een positieve verandering. Ik kan een salaris verhogen en dat soort van dingen, dat gaat best wel binnenkomen, oké? Dan gaan we even kijken bij Pluto, oké, in de derde huis. Dat is je omgeving. Pluto is in je derde huis van de omgeving. Je surrounding. Dus verhuizen kan of je gaat een nieuwe huis kopen. Daar is balance. Balance in de mensen, de situatie rond jou. Respect komt op voor jullie watermensen vanwege doordat je staan stevig in je schoenen. Je bent daar om balance te brengen in je omgeving. En dit is best wel goed, omdat je begint te realiseren hoe dingen zitten in je omgeving. En je brengt balance in jezelf, maar ook voor anderen rond jou. En in de vierde huis is de huis van je familie. Ik zie nieuw liefde komt binnen.
en je kiest voor deze persoon, de roots, de family. Sommige van jullie realiseren dat als je bent in een relatie, je ziet de persoon als die echte persoon. Dit is zo, het is, ja. Dus, de gebeurte is dat, dit is wanneer mensen kiezen, mensen in zijn leven dat ze vindt family. En ze weet dat deze zijn de juiste mensen voor ze. Ze voelt ze thuis bij ze. Ze weet dat ja, ik voel me goed. Deze zijn de mensen dat ik wil in mijn leven. Omdat daar voel ik prettig, oké? Dus je kan op de werkvloer, je kan kiezen voor een nieuwe familie. Of kiezen voor mensen dat je connect met een higher frequency en een good vibration. Als we bekijken de fifth house van plezier. De fifth house van plezier. Wat gebeurt is dat sommige van jullie gaat even connecten met een boodschap mensen. Boodschap mensen kunnen gewoon goede brik, goede informatie komt naar jou. Boodschap mensen gaan je helpen om dingen te gebeuren in je leven. Je gaat goed voelen vanwege doordat je vindt balans met de boodschap mensen. Onverwacht nieuws komt over als je doet zaken in het buitenland en dat soort dingen. Sommige van jullie kunnen samen gaan werken met de boodschapperpersoon om even positive alignment van energy, work, creativity, boodschappermensen komen in je leven om jou te helpen. Dus het is best wel positief. Uranus altijd brengt resolutie naar bepaalde issue en situatie in je leven. En dit is best wel goed. Dan als we bekijken de zesde house. De zesde house heeft mee te maken met career. Ik zie transformatie. Ik zie verandering in je career. Sommige van jullie kunnen issues op de werkvloer hebben. Jullie kreeft mensen kunnen issues op de werkvloer hebben. Voor de rest van jullie career ziet goed uit. Omdat ik vind dat mensen boven jou gaan je helpen om stabiel te brengen en een nieuw outlook in je career. Maar voor de kreeftmensen, je krijgt obstakels in je career. Eind van je career, eind van je werk voor de kreeftmensen. Whatever the issue is en de situatie is. De kreeftmensen voelen dat eind van een career, eind van je werk, dat soort of issue, come op voor de kreeft, voor de vis en de schorpioentje. Het is oké, je krijgt een set in de goede richting in je career. Als we gaan even kijken, de zevende house. De zevende house is met huwelijk, rechtszaak, huwelijk, conflicten. Ik zie sommige van jullie, stier gaat even communiceren. Goed communicatie tussen u en een stier. En dat gaat even positief alignment van energy. Als je bent in een relatie met een stier gaat positief communiceren met jou of voor jou. Als daar is een rechtszaak en je hebt een stier als je advocaat of zo. Ik zie positieve informatie komen in van een stier naar je toe. En dit is best wel goed. Dus relatie, communicatie in relatie met stiermensen, dat wordt goed. Of de stiermensen gaat je best wel helpen. In de 8th house van, de 8th house is de house of intimacy. Als je bent met een Schorpioen, omdat this is the house for the Schorpioen. Het wordt goed. Daar is geheim wat je komt achter. Als daar is een derde party, er is iemand anders, daar is iemand anders, de derde party. Je komt hier achter, je gaat het uitvinden en je gaat even proberen om gewoon een oplossing te vinden. Voor sommige van jullie
dat zijn in een relatie met een Schorpionnetje. Je komt achter zijn geheim, wat is gespeeld, wat ik ken dat je komt achter dat er is een derde partij, oké? Dus dat speelt best wel ook op voor jullie. Dus realiseer wat is hier en wat transformeer, oké? Als we kijken in de huis van je geluk zit in de 9 huis. Oké, de 9 huis is de huis van extraterrestrial, de geestelijke, de vreemde dingen, buitenwezig dingen. Maar geluk is daar omdat ik zie dat je geestelijk gids gaat je helpen. Sommige van jullie kunnen gewoon heel goed ideeën krijgen tussen 15 november en 15 december. Waar je gaat iets creëren wat is nood. Je gaat iets ontwikkelen. Dus voor de creatieve mensen in je 9 huis van buitengewezen dingen, zoals nieuw spullen. Creatieve mensen worden zeer creatief tussen 15 november en 15 december. En dit is goed omdat in de huis van buitenland ziek, als je bent op zoek naar je ziek iets, je bent op zoek naar informatie, op zoek naar iets te creëren. Dit is een krachtige positief huis. Want daar is waar je gelukkig met alles wat hebt mee te maken, met iets wat je bent niet van bekend, niet iets onbekend, kom in je leven. En dat ga je geluk geven, oké? Zeer positief. Zeer positief, zeer krachtig. De 10e huis van repetition, de ascendance. Sommige van jullie hebben een issue met de tweeling, oké? En je gaat even zien dat deze tweeling probeert eigenlijk je repetition kapot te maken. Maar de huis of de 10e huis is de steenbok. En de steenbok gaat echt je repetition in balance even gaan brengen. En dat is best wel goed vanwege doordat je repetition komt instabiel vanwege door een steenbok gaat je best wel helpen. Want daar is een issue tussen sommige van jullie en een tweeling. En dat is de ascendance van je reputation, hoe mensen jou zien. Hebben jullie een goede repetition of een slechte repetition? Want sommige van jullie zit je repetition even te balance. Maar ik zie hier een aardemensen en steenbok gaat even binnenkomen om je repetition terug in balance om te brengen, oké? Dus daar is een verschudden en zo. De helft is waar de onder gelukt is. De helft is dat jullie gaat iets wegzetten uit je leven, oké? En soms voor jullie, jullie gaat besluiten, oké, als mijn contract wordt niet verlengd, ik ga iets anders proberen. En whatever je gaat proberen in je leven, het gaat je lukken, oké? Dus sommige van jullie gaat even zien dat je hebt een gaaf dat je was niet van begint. En je gaat deze gaaf even gebruiken. En deze gaaf gaat succes in je leven brengen. Dus sommige van jullie gaat iets loslaten uit je leven. En dan ga je kiezen voor iets nieuws. En deze nieuwe dingen gaat je veel succes en veel financial abundance. Jupiter, jullie zijn een van deze volmoon dat krijgen allebei de geluksteken. En je hebt het in je 9 huis en in je 11 huis. Omdat je komt echt naar de edge. Echt op de punt waar je laat iets los. Waar iets in je leven. Ik ken dat sommige van jullie is tot de edge in een relatie met een maagdmensen. En als je
als je besloten om deze maakmensen either in je leven te houden of uit je leven, die gaat je best wel geluk. Kijk, het is heel veel van jullie, dus ik kan dat een maag of iets wat je bent niet van bekend. Sommige van jullie gaat echt terug naar creativity in je leven en dat ga je geluk brengen in je leven. Oké, dus dat is best wel positief. Dan de laatste huis is de huis van de vismensen. De huis van de vismensen. Nieuwe liefde, Venus. Dit is meer van je gaat leren jezelf te genezen. Oké? Je gaat iets loslaten. Sommige van jullie kennen jezelf uit een relatie. Maar je gaat iets loslaten en je gaat leren jezelf om liefde aan jezelf te geven. Omdat dat is Venus. Venus en je eigen zelf. Dit is je huis. Vismensen, dit is je huis. Dus sommige van jullie gaat even realiseren, ja, ik kan wachten van liefde buitenaf, maar ik moet liefde aan mezelf geven. En dit is een positive alignment van energie van wekens, doordat je gaat even zien hoe krachtig dit is uitbonden, omdat je leren om jezelf liefde aan jezelf te geven. Want je surrender iets en je kiest voor jezelf. This is a positive house in liefde voor de vismensen van wekens, doordat de vismensen gaat even realiseren dat liefde is krachtig en eerst moet je jezelf even liefde gaan geven. Dus voor jullie vismensen, liefde is een grote dingen voor jullie. Jullie vismensen tussen 14 november en 14 december. Je gaat even realiseren dat liefde is de meest krachtige dingen van wekens. Doordat je gaat echt voor jezelf gaan houden. Je gaat even leren van jezelf gaan houden. En realiseer als je niet van jezelf houdt, niemand wil voor je houden. Oké? Dus, dit is best wel krachtig, dames en heren. Het is best wel een positive alignment van energie. Voor de full moon, iedereen krijg ik best wel zwaar. De schorpionnetje, je geheim gaat even uitkomen. Schorpionnetje in relatie. Je geheim komt uit, whatever geheim dat is gespeeld in je relatie. Je geheim komt best wel uit, jullie schorpionnetje. Sommige van jullie, als je hebt een derde party, iemand anders, als je zit met iemand anders, dat gaat best wel uitkomen. Dus we gaan even over bekijken. De kreeftmensen, je bent in de vierde huis. Je gaat even een nieuwe liefde in je leven brengen. En dat is een Leo, oké? Of jullie kreeftmensen gaat iemand anders ontmoeten. En dat is een Leo. En deze Leo, je gaat even thuis voelen met deze persoon, oké? Dus de energie connect met jullie allemaal en daar ga je even positieve alignment van energie uitkomt, oké? Dus geniet daarvan, dames en heren. En ik ga het even zeggen, ik wens jullie een krachtige, positieve full moon. En ik spreek jullie volgende keer. Niet vergeten om te delen deze video en laat even mensen weten. En ga even kijken voor de lezing van november, omdat dat gaat jullie helpen. Probeer even om te gaan manifest positive energy in je leven. Ik ga het even zeggen, namaste, tot volgende keer.